nieuwe mode. Een nieuwe mode, jullie zijn niet erbij. Vertel eens, wat gebeurt er hier, Joort? Nou, we gaan zo meteen naar de koning spelen. Koningsspelen, wat is dat dan? Nou, daar gaan we al je speeltjes dan in Hilaard. In Hilaard. Waarom je net dan? Nou, je bent stien en dan kun je erop vallen en dat doet wel zeer. Ja, net op stien. Nee, dat is gevaarlijker. En zal ik nog ontbijten? Ja, dat doet elke school volgens mij. Krijg je thuis genieten dan? Nee. Maar oors wat toch? Ja. Maar Joort is even speciaal. Ja. Oké. Heeft er zin in? Ja. Wat voor sport vind je al leuk? Korfbal. Korfbal. Sim dat ik wel Joort. Ik weet het niet. Oké, ja. Zullen we zien, hè? Ja. Waar sta je nou op te wachten? Niks. Niks? Ja, je krijgt saus in de wat. Wacht, dat we maar beginnen. Ja. Bij mij. Ah, dat kan het wel. Nee, ontbijten. Ontbijten, ja. Of komt er nog een verrassing of zo? Waar ben dat nou? Koningin volgens mij. Bij Maxima en Beatrix. Oh, dat zie ik. Goedemorgen koningin, namens de gemeente Littrens-Radiel wens ik u hartelijk welkom in onze mooie dorpskerk. Spannen. Even netjes, Pieter. Heb je hier lang in de kou gestaan, jongen? Ja. Oh, dankjewel. Wat is het mooi. Prachtig. Daar is de koninklijke spade. Dit is de zaak voor de bruid aanstaande koning. Dank u. Dank u. Jongen, zit je wel van jou? Is dat echt? Jullie eten wel met mes en vork, jongens? Nee, met de handen. Maar ballen net, maar dat moet niet gewoon. Ballen net. Ze hebben hier ook zo. Kan zo toch ook wel. Verder, ik was dat je niet hoor. Wat ben je dan aan? Doe maar eens. Waarom? We proberen het doen, maar het lukt niet, want het rooit. Het raait. Ja, ik denk het. Dat is net zo duidelijk, hè? Ja. De radio doet het net. De radio doet het net. Nee, ja, hij doet het wel, maar een weekafsluiting of zo. Maar dit moest toch een recordpoging worden? Ja, we kunnen ook proberen om hem binnen te doen. Van links naar rechts, van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En we springen, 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 springen in de lucht. Als de rest van bewegen is gezond. Is maar alleen, dus doe maar mee. Zijn er alleen, dus doe maar mee. Versterken. Let op. Nou, hij was ons jaren met... Nou, zie je Nou, klein voet, maar we de oren voet. Geef de andere kant uit. Zo. Ja, goed zo. En net Trosjak.
op de 16 en dan geven we maar de voet met de handen zijn. Laat jullie even lekker heen. Zo. Zo. De voeten heel niet. Shit. Wow, goed zo jongen. Ja, ik ken het te volgen. Prima. Daar komt hij. Oeh, hij heeft hem goed. Hey Stijn, kist je dit goed? Ja, heel goed. Hoe dat? Ik zit op Tom, ik op een kids kwam en daar ik leer. Oh, oké. Dus op keer squallen. Ja. Dus dan krijg je les. Ja, maar ik in de volgende keer is het wel, maar dan kan ik eruit. Ja. Vind je het net leuk? Ah, het is wel een beetje makkelijk. Het is een beetje makkelijk. Kennen, die tinken, dat ze bij de 12 jongen wel kennen. Ja, dat ken ik. Nou, probeer die maar. Dat ken ik. Oh, beetje rustiger. En de 12 is gewoon een diepje op. Oeh, beetje rustiger.